Wij vernemen dat een heel soort verlet is bij volwassenen om muziek te maken. Maar hoe doe je dat, hè? Want je gaat net alleen nog naar muziekles, dat is gewoon saai. En je stapt ook net naar de muziekvereniging, want dan denk je, ja, dat is veel te moeilijk voor mij, dat leer ik nooit. En in dat gat stappen wij. Een instrument bespelen zonder dat je beslist ondervinding gaan matten. Dat is de insteek van het Nij Talentorkest in Westergeest. 12 meisken gaan haar opjoen van dat nieuwe initiatief. Dat hem onderskiet van de traditionele muziekverenigingen. Ja, want daar kist al spelen en spelen smaalkoor. En het leuke hiervan is dat het helemaal niks hoeft te kennen. En dat is leest om een instrument te bespelen, blaasinstrument of slagwerk. En vooral dat smaalkoor muziek maakt en het plezier ervan beleefst. Zal ik weer? Ja, ben je benieuwd hoor. Ja. Ja. Nou, mijn dochter die speelde bij Westersweg. En altijd dacht ik van, wat zou toch mooi zijn als hij een meid waan kennen. Maar ja, ik als beginnerling ken natuurlijk nooit meid met zo'n band. En ik vind het wel heel mooi dat dit er nou is. En nou kijk ik zien of ik het ken en dat ik het leuk vind. Lippen met je ontspannen, maar dan krijg je best een hinder. Ja. Het project is opzet in gearworking met de muziekverenigingen uit de omjouwing. Uiteindelijk zou het mooi wezen als gewoon fanatieke deelnemers werd trostremen. Maar in eerste instantie stiet het leren en de willen op in. De muzikanten die nemen elkaar mooi. En dat doen we door middel van ritmes. Want muziek is natuurlijk een ritme en de meeste is ook een ritme. Hè? Hoe het zien je weekend en ben je saai enthousiast. Dan denk je van, ja, maar dit is mijn ding gewoon. Ik ben nou muzikant. Nou, dit was laagdrempelig. Ik val net boeten de toon. Dat ik hier mij doch. Dus het is voor mij de stap iets makkelijker om te zetten.